niks uit te Nee. Ja, ik vond het moeilijk hoor. Maar ja, dat plassen, dat had ik niks aan. Ja, maar er zijn ook wel een paar drukpuntjes gevlogen. Ja, maar goed, daarvoor word je dus wel gedisqualificeerd. Ja, nee, dat is Of het er veel of weinig is. Nee, maar ik wil ermee zeggen dat het dan niet een probleem is voor andere honden. Oh, nee, ik ga er vanuit van niet. Oh, ja. Kom verder, hè? Zeg maar, kom af. Ja, dat soort dingen is ook echt een paar keer, hoor. Nee, Johnny moet wachten. Ja, hij loopt aan de lopen. Zo. Het is een klein hummeltje.